de avond voor 6 oktober, zeg maar de avond 5 oktober, dan lag alles in stelling en de slag om de Westerschelde stond op uitbarsten. The first attack would be launched across the Leopold Canal. En die begon eigenlijk op Belgisch grondgebied, net over de grens. Daar bij Strobrugge, daar waar het Leopoldkanaal en het Schipholkanaal van elkaar wijken. En waardoor het één enkel kanaal nog is wat ze moeten oversteken. Niet het dubbele kanaal zoals ze dat eerder moesten oversteken. Dat was een belangrijk voordeel. En dat kan je hier op deze kaart keurig zien. Dat je hier deze strook hebt waar die aanval heeft plaatsgevonden. Wat deden die Canadezen? Ze hadden artillerie opgesteld, grote hoeveelheid artillerie, om eerst die Duitsers te bestoken. En vervolgens hebben ze Brand Carriers, panzervoertuigen, allemaal voorzien van vlammenwerpers, die op over een grote afstand hun vuur konden uitspugen. Die hebben ze op die dijk neergezet. Die Duitsers zullen dat ongetwijfeld gehoord hebben, maar wisten ook niet wat ze ermee moesten. Ze kenden dat wapen ook niet, dat was nooit eerder ingezet in dit gebied. And the Canadians jumped the canal. Vervolgens zijn die soldaten met roeiboten over dat Leopoldkanaal gegaan en hebben ze een heel klein bruggenhoofd kunnen vormen. Voor de bevolking was het een hel. En men zei ook wel eens, wanneer worden we bevrijd van de Engelse granaten? Want de bevolking heeft ook nergens zo zwaar geleden in de slag om de Schelde als in Zeeuws-Vlaanderen, West-Zeeuws-Vlaanderen. Daar zijn meer dan 700 burgers alleen al in oktober bij de gevechten omgekomen. Dan hebben we het niet over het bombardement op Breskens.